Cas. Ik ga jullie vertellen over het boek De Zweetvoetenman. Het is een kinderboek dat gaat over het rechtssysteem in Nederland en over hoe het allemaal werkt. En dat boek is voor mij een heel leuk boek, want ik studeer zelf rechten. En in dat boek wordt op een kinderlijke manier met hele mooie tekeningen, prachtige illustraties, wordt uitgelegd hoe het rechtssysteem werkt en hoe het gaat van iets wat gebeurt tot een proces. En ook voor kinderen is dat heel belangrijk om te weten en niet alleen voor volwassenen. En daarom is het ook leuk dat ze dat zo uitleggen en dan, zoals ik al zei, met prachtige tekeningen. Ja, een voorbeeld van de zaak is een zaak over een taartmoord. Iemand heeft een man vergiftigd met een taart. En die zaak die is nu ook tot de Hoge Raad gekomen en er wordt helemaal van stap tot stap uitgelegd hoe dat werkt, van de rechtbank naar Hoge Raad. Heel mooi en dat is nu ook een belangrijke zaak waar vaak naar verwezen wordt in rechtszaken, dus dat is heel leuk. Ja. Ik wil zeker iedereen aanmoedigen om het boek te lezen, want het is heel interessant en je kan er heel veel van leren.